Zo, goeiedag iedereen, welkom op een nieuwe boodschappenvlog hier bij de Albert Heijn XL van Hulst. Hier ook interessant, de informatie op 4 en 5 mei. Dus de winkel is dan open tot 20 uur in plaats van 22 uur. Dus meer bepaald bevrijdingsdag hier wordt gevierd op 5 mei. 1 mei is geen feestdag in Nederland, dus op 1 mei zijn de winkels ook gewoon open. Hè. Zo even de boodschappenlijst bij de hand nemen. Ja, ik zal starten met het fruit. Traditioneel de bananen. Zo, de rest heb ik nog in huis. Had ik enkele dagen geleden gekocht al. Appelsinen en zo verder. En nu onmiddellijk naar de verspakketten. Maar ik zie hier al opnieuw iets bijzonder interessants. De aardbeien in bonus 2,99. Ja, dat kan zeker mee. Zo. Zo de verspakketten vandaag naar keuze. Dus even kijken als er iets nog voordeliger is. Dus ook de mogelijkheid via die lokale kortingen tegen voedselverspilling. Hè. Dus hier die prei currysoep. Dat is bijzonder goed. Ik ga terug zo een meedoen. Ja, dan ook die gewone maaltijden hier ook een breed aanbod. Hè. Het is ook bijzonder gezellig om te koken met dergelijke pakketten. Je hebt ook direct een idee. Ik heb ook gezien op de applicatie kan je dus al die gerechten afzonderlijk terugvinden. Hier heb je ook terug korting 1 euro. Bon, en dan ook hier heb je verder een aanbod. Dat is ook interessant hier, champignonsoep. Ik ga dat toch ook een keer meenemen. Is een keer iets anders. Zo. Ja, normaal gezien nu direct naar de vleeswaren. Even nog kijken.
kan ook nog mee. Een komkommer. Dat kan ik ook gebruiken voor mijn salades. Zo de vleeswaren. Ja, hier heb ik terug het runders gehakt aan min 20%. Had ik opnieuw nodig, dus interessant meegenomen. Die is hier, dus via de persoonlijke applicatie, bonusbox meer bepaald, kan je dus die zaken uitkiezen iedere week. Hè. Je krijgt een bepaald aanbod en dan maak je de keuze. Ik heb hier ook andere opties van de bonusbox. Dus je kan er ook uitkiezen uit dit bijvoorbeeld. Kipmerguez. Even kijken. Dat is dit hier, ook min 20%. Interessant. Zo terug even op mijn boodschappenlijst nu. Die kan ook nog mee. Zo de afdeling bakkerij dan. Ja, bij ons is er geen bakker. Ook in vele dorpen heb je geen bakkerij meer. Maar ik zeg, hier heb je dus alles. En dat is ook bijzonder aangenaam, die zelfbediening. Ik heb dan ook het stokbrood aan 25% via de persoonlijke bonusbox. Kan ik zo dadelijk aankopen. En ook nog optie hier voor deze zaken. Dus dit hier, 3 plus 1 gratis. Bijzonder goed van smaak. Je hebt hier ook zaken in prijsfavoriet, dus ja, goedkoper vaak dan de normale merken. Maar bon, dit hier is natuurlijk wel het algemene aanbod, maar je ziet ook wel interessant. Deze pistolet hier, 29 cent.
Je ziet €1,39, maar ik heb 25% korting. Dus dat komt dan op iets meer dan €1. Hè. Hier heb je dus ook zo'n stokbrood snijmachine. En nu op mijn lijst het brood Zaans. In de vorige vlog had ik het Albert Heijn brood gekocht hier, deze van €1. Dus ook een goed brood, maar echt een standaard smaak. Het is wel een goede smaak ook. Maar bon, ik heb wel het voorkeur aan Zaans. Dus nu had ik mijn bonusbox hier, de Zaans volkoren. Nog even kijken. Ja, volkoren. Voilà, deze hier. Tweede aan halve prijs. Dan de chocolade Milka. Staat ook aangeduid als gewone bonus, dus niet verplicht met de bonusbox. Dus ik heb meer bepaald de melkchocolade. Ja, dat is deze hier. Momenteel zie ik niet meer in voorraad. Ja, dat wordt natuurlijk wel aangevuld. Even kijken. Ja, dat was ook van de gewone bonusoptie. Maar bon, ik kan ook andere nemen hier. Want het is niet via de bonusbox. Zo gaat deze middels ook met de melkchocolade. Ik heb nu ook hier gezien dat ze die halvarine hier gezet hebben naast het brood. Dat is deze die bijzonder goed is. Hebben we nog in voorraad. Nee, maar dat is een zeer goede van smaak, minder dan €1. En dan dit hier om eens te proeven. 50% korting op de chocomelk proteïnedrank. Ik koop regelmatig van die proteïnedranken, maar bon, deze hebben we nog niet gekocht in de vorm van proteïne. Even kijken, hier staat er wel nog proteïne, dat ziet er een normale uit. Of is het dan toch die?
op de etiket is iets afwijkend. Hier staat er dus wel degelijk 25 gram proteïne, dus volgens mij niet hetzelfde. Zie ik hier niet terug op staan. Bon. Zo, ik heb mijn lijst achter de rug. Nog even vrij door de winkel. De Kellogg's hier 2 voor 5,50 combineren mogelijk. Dat is ook wel interessant. Zo kan mee aanvullend. Wat ik zeg, in de ochtend eten we altijd wel van die muesli's. En zo zaken ook heel goed voor afwisseling. Hè. Ja, dit heb ik in voorraad. Ja, dan de middenhangen. Hier is het ook altijd interessant. Prijsfavoriet. Ook een ruim aanbod. Hè. Ja, en hier heb ik de Milka die ik net zocht. Ik ga er 2 extra mee doen. Dan terug die spaaracties. Had ik ook gezien in de applicatie. Volle spaarkaart, 8 euro in plaats van 35. Dus ook, het is interessant. Ook hier voor desserten en zo.
De diepvriesafdeling, ja, hier heb je die zaken voor ijsjes en zo. Dat is ook seizoengebonden, ik zeg veel aanbod. Hier heb je ook nog de klassieke tijdschriften. Hè. Dat is ook wel iets. En ook wel boeken. En ook terug die combinaties hier, van drank bijvoorbeeld, combineer 2 voor 4,50. Dus opnieuw, je kan geld uitsparen. Zo, beste mensen, dat was het. Ik heb mijn boodschappenlijst achter de rug, ook de bijkomstige zaken voor mijn tijd voor de kassa. Zo, dat was terug bijzonder interessant. En een prachtige zonnige dag in Hulst. Het is het moment van te komen. Hè. En nu terug de voordelen. Dus opnieuw een combinatie van mijn boodschappenlijst. Dan natuurlijk ook bijvullende zaken die interessant zijn. Even kijken. Dus ik heb betaald voor de volledige boodschappenkar hier €55. 64. Normaal gezien zou het €70 geweest zijn. Maar ik heb €14,61 voordeel. Dus afgerond €15 terug voordeel gedaan. Dus opnieuw interessant. Combineren natuurlijk van zaken die ja, in bonus staan. Zoals dit hier. Was interessant. 2 pakken te pakken. Aanvullend op wat we thuis hebben. Dat blijft ook goed. En dan ook zaken van de persoonlijke bonusbox, die ik iedere week uitkies. En ook combinaties van vleeswaren, min 20%, is ook wel goed meegenomen. Het brood. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Tot een nieuwe boodschappenvlog hier bij de Albert Heijn XL van Hulst. Tot later.